Tekorten agenten dwingt Korpspolitie Suriname tot honderden overuren. Minister Harish Monorat, deze man, van Justitie en Politie, heeft zich fel uitgesproken tegen het ter discussie stellen van de overuren van politiemensen. Volgens de bewindsman is het huidige tekort aan manschappen zodanig groot dat extra inzet onvermijdelijk is. Binnen het Korpspolitie Suriname gaat het om ongeveer 200 tot 300 overuren, wat zwaar druk op de begroting van het ministerie. Maar niemand moet komen aan de overuren van mijn manschappen. Men moet zich realiseren onder welke omstandigheden zij hun taken en bevoegdheden naar behoren moeten uitvoeren, benadrukte Monorat. Het korps stelt momenteel 2773 manschappen, terwijl er volgens het ministerie minimaal 5000 man nodig zijn om de orde en veiligheid in Suriname structureel te kunnen waarborgen. Hij wees daarbij op de uitgestrekte geografische situatie van het land met grote bosgebieden en moeilijke toegankelijke wegen, wat extra inzet en capaciteit vereist. Een belangrijk knelpunt vormt de opleidingscapaciteit die momenteel maximaal 300 politiemensen per jaar bedraagt. Monorat heeft de ambitie om in 2027 of 2028 te beschikken over ongeveer 3500 politiemannen en vrouwen. Om dat te realiseren is een consultant aangetrokken die binnen een jaar moet komen met een helder opleidingsraamwerk. De minister mikt op een voorzichtige groei van de opleidingscapaciteit van 300 naar 350 of zelfs 400 per jaar. Daarnaast wordt gekeken naar uitbreiding van opleidings- en trainingsmogelijkheden, zowel in Paramaribo als in het binnenland. Daarbij spelen extra ruimte, meer docenten en uitbreiding van de uitvoeringscapaciteit een belangrijke rol, zodat meer agenten kunnen worden opgeleid en ingezet voor de veiligheid in het hele land. Bedankt voor het luisteren en tot de volgende uitzending.